dit plaatje om. Lees maar even. Het is heel grappig. Wat ik met dit plaatje wil aantonen, is dat in een rechtszaak draait heel veel om bewijs. Hè? Dat de partij die het een en ander stelt, wat door de wederpartij niet wordt weerlegd, die wordt in het gelijk gesteld. Dit plaatje geeft eigenlijk aan dat feiten geen feiten zijn. Het is maar net hoe je er tegenaan kijkt. Ik kan wel iets vertellen over wat hier wordt gezegd. Je hebt geochronologen, dat is een bepaalde groep mensen die zich bezighoudt met de aarde en de verschijningsvormen. En je hebt paleontologen. Geochronologen die geven de leeftijd van de fossielen aan door de aardlagen waarin ze worden gevonden. Dat is een fossiel, dat beestje. En de paleontologen die doen het andersom. Die geven de leeftijd van de aardlagen aan door de beesten. Of die geven de leeftijd van de beesten aan door de aardlagen. Dus het is maar net hoe je er tegenaan kijkt. En dat is in het bewijsrecht precies zo. Waar gaan we het vandaag over hebben? In ieder geval over de bewijsrechtelijke regels en de bewijsgronden die er zijn. Even een terugblik op de vorige les. Toen hebben we het gehad over beslag en executierecht. Normaal gesproken doe je dat met stellingen. Vandaag wisselen we even van werkvorm en doen we dat door middel van een spelletje. Je mag je gamepin intoetsen. Four questions, are you ready? Oké. Lezen. En invullen. Oeh, dat was snel. Oh, de vraag staat er ook boven. Je hebt nog 15 seconden. Het executoriaal beslag is het meest voorkomende directe executiemiddel. Ja of nee? Ja, dat klopt. Ga naar de volgende. Hoe vonden jullie dat? Even zo. Het gaat wel heel snel, hè? Misschien ook omdat jullie nog niet. Misschien omdat jullie nog niet zo heel erg gewend zijn met deze vorm van spelletje spelen. Ik ben wel van plan om het veel meer in de les op te nemen. En het is wel leuk, hè? Het daagt ook uit, ook omdat je gelijk de scores ziet. En je ziet ook gelijk het antwoord. Maar ja, als we wat meer tijd hebben, dan doe ik meer van dat soort spelletjes. We hebben het vandaag over bewijs. Wie heeft er wel eens en dat te maken gehad? In een positie gebracht waarin bewijs een rol speelt. En dat kan te maken hebben in je privéleven of in je zakelijk leven als je werknemer bent of in je studentenleven, bijvoorbeeld dat je moest bewijzen dat je een opdracht had ingeleverd. Wie is daar eens? Samantha? Ja, voor mijn negatief punt is natuurlijk dat je moet gaan bewijzen waarom je een studie. Oké. Hoe heb je dat bewezen? Nou, eindstand heb ik dat bewezen door medische verklaringen op te vragen bij het ziekenhuis. Ook getuigen. Dus dat was in relatie, dat was mijn ex nu. En mocht hij ook komen getuigen? Nee, dat was gewoon schriftelijk. Oh, had gewoon schriftelijk, dat moest hij de zijn verklaring opschrijven en dan met zijn naam. Wat goed? Ja. Schriftelijk. Ja, getuigenverklaring was op mij is niet opgevallen. Nee. In een positie gebracht waarin bewijs een rol speelt? Ja? Ik heb een keer een student kennis van mij geholpen met iets aan. Ik heb ook kennis van mij geholpen met een tijdlijn maken, omdat het de schuld was van de hogeschool dat hij zeg maar niet op tijd voldeed aan de termijn om dat geld terug te geven aan de boer. Oké. Dat was de schuld van de school, omdat ze zijn stage niet accepteerden, terwijl het wel goed was. Oké. Dus dan maakten wij een tijdlijn van alle gesprekken met school. Dat goed. Ja. En daardoor is het goedgekeurd en moest hij niet dat hele beurs gaan betalen. Een deel. Een deel. Zo. Daar gaan we een hele hoog op trappen, en dan spreek ik echt over 10.000. Ja. Ja. Wat goed, ook heel goed erover nagedacht. Oké, hè. Je wordt
tijdlijn maken. En het is niet zomaar een tijdlijn. Ik hoor haar ook vertellen. We hebben alles wat op de tijdlijn voorkomt, onderbouwd door middel van geschriften of e-mails, gespreksverslagen of wat dan ook. Daar gaat het ook om. Tuurlijk, binnen het burgerlijk procesrecht of binnen elk systeem geldt, hè, mondelingen, toezeggingen of geldt ook als bewijs. Maar waar het uiteindelijk om gaat, is dat je het kunt aantonen. En iets wat mondeling is afgesproken, is vaak lastig om aan te tonen. Dankjewel, Stefane. En dankjewel, Sanneke, voor het delen van die ervaring. Ja, we kunnen heel veel leren op school, maar waar het uiteindelijk om gaat, is als je iets zelf hebt ervaren, dan blijft het een of ander beter bij je hangen. Net zoals Samantha die van alles heeft moeten aantonen. Als jij straks gaat leren voor de tentamen, denk ik dat je toch weer onbewust denkt van, oh ja, dat heb ik ook meegemaakt. En hetzelfde geldt voor Stefanie. Goed, we hebben nu heel veel opgehaald. Dan gaan we uiteindelijk over tot de theorie van vandaag. Komen voor je, artikel 149. Rechtsvordering. Waar het om gaat. En eigenlijk zei ik het net al. Kun jij uitleggen wat hier staat? In je eigen woorden. Dat de rechter dat mag gebruiken. De staat er nou? Dat je mag alleen de bewijzen die hem zijn gegeven, daar moet ze erin voor. Je moet zelf op zoek gaan naar andere bewijzen of andere dingen. Of alleen voor hem. Ja, heel goed. Heeft iedereen het gehoord? Ik kan het wel voorlezen en uitleggen, maar het is belangrijker dat je zelf snapt wat er staat. Hij zegt wat aan hem, hij mag alleen maar die feiten aan zijn beslissing ten grondslag leggen die tijdens het geding zijn gesteld, door zijn kennis zijn gekomen, door de stellingen van de partijen. Hij mag nimmer zelf met feiten aankomen. Ja? Wat is het uitgangspunt binnen het bewijsrecht? En gelukkig had Belma die al genoemd in de introductie. Wie stelt die bewijs? Een andere makkelijke ezelsbrug is om te zeggen de eiser. Wie eist, bewijst. Klinkt lekker. Stelplicht. Als jij iets stelt, als jij zegt, maar mevrouw, ik heb mijn opdracht tijdig ingeleverd binnen de daarvan gestelde termijnen, dan heb je tegelijkertijd een bewijsplicht. Dat was ook, hè, in het voorbeeld wat Stefania aangaf. We hebben wel binnen de termijn het een en ander voldaan. Nou, zegt Hugo dan, bewijs het maar. En dat is gelukkig gewoon gelukt. Bewijzen komen op verschillende manieren. Daar gaan we straks naar kijken. Dat staat namelijk in artikel 152. Lees dat artikel even. Dan gaan we kijken of je hebt begrepen wat er staat. De twee woorden zijn belangrijk. Op de sheet staat dat wij binnen Nederland een open systeem van bewijs hebben. En hoe lees je dat terug met de 152? Wist je wat staat er? Bewijzen worden geleverd door alle middelen. Ja. En zijn er dan ook aan. Nou, daar staat niks aan de overheid. Je kan bewijzen met alle middelen die jij tot je beschikking hebt. We gaan ook straks kijken of ook middelen die je niet zelf tot je beschikking hebt, maar die ter beschikking staan van anderen, dat zij ook verplicht zijn om mee te werken aan het proces, om jou de mogelijkheid te bieden om het bewijs te leveren. Maar inderdaad, een open systeem. We hebben net al een schema gemaakt en de meest voorkomende bewijsmiddelen hebben we al genoemd. Als het juist is, ga je zitten. En als het onjuist is, blijf je staan. De eerste stemming. Dus je mag ook staan. De patiënt die stelt dat een buikoperatie buitensporig littekenweefsel heeft veroorzaakt, moet dit bewijzen. Dat weet je als je kinderen hebt, maar als je zo'n correctie laat uitvoeren, moet je heel veel rusten. En als je dat niet kan, dan kunnen er littekenweefsels ontstaan. Bedankt voor je ontmoeting. Ja. Maar
meiden, met een dame.